Zo, lekker aan het ontbijten? Ja, even ontbijten, bijkomen en gisteravond bespreken. Hè. De feest in de tent. Dus, was gezellig? Helemaal geweldig. Helemaal ouderwets sneekweek. Dus dat is heel erg leuk. Heel erg leuk. Jullie zeilen Pampus? We zeilen Pampus en dat kwam eigenlijk omdat ik moet hier voor mijn werk zijn. Maar ik had niet echt wat, ik wist niet wat ik ging zeilen. En mijn maat die ging met zijn dochter zeilen. Toen dacht ik, dat is leuk. Dat wil ik eigenlijk ook. Dat is een bucketlist item. Dus ik ga vragen of mijn zoon mee wil doen. Dus we hebben een Pampus geleend en we zeilen samen in de Pampus. Hartstikke leuk. En je zoon stond meteen te springen? Nou, ik eerlijk gezegd zei hij en mijn broer dan. Dus, nou, die vermaakt zich wel op Sneekweek. Dus verder had hij dat wel, vond hij wel leuk om een keer mee te doen, denk ik in ieder geval. En hoe is het om met je vader te zeilen? Nou, heel leuk. Ik leer heel veel. Dus ja, leuker dan verwacht eigenlijk. Wat leer je veel? Het feesten of iets over het zeilen? Nee, over het zeilen, want ik zeil zelf niet wedstrijd. Maar nu dus wel. Dus ja, dat leer ik heel veel. En waarom zeilde je tot dusver niet veel? Nou, ik heb vroeger gezeild, maar ik vond hockey leuker. Dus toen ben ik gaan hockeyen. En toen heb ik het zeilen eigenlijk gewoon gelaten voor wat het is. Gisteren eerste wedstrijd? Ja, en het ging best goed. We zijn 70 geworden. Ja. Dus het begint goed. En vandaag uitstellen, even wachten, van lekker lang ontbijten. Oh, dat was nog niet. Ik ben net wakker, maar fijn om te horen. Maar wat zijn de verwachtingen vandaag? Nou, hopelijk nog beter dan gisteren. 2 of 3 lijkt me een goed doel. Is het realiseerbaar een eerste, tweede plek? Nou, we gaan natuurlijk hartstikke ons best doen. Maar ik kan je één ding vertellen. Ik vaar al 20 jaar voor mijn brood. Moet je altijd winnen. Maar voor mij is de winst al om met mijn zoon in die boot te zitten. Dat is zo waanzinnig gezellig. En echt, ik vind het leuk om hem, om hem dat mee te geven. En de eerste plek is al gewonnen. Het is helemaal tevreden al.